Twaallimos vol volksdoenzers, maar ze komen hier net om te douchen. Dit keer geen Duitse Kroes of Iris Kroes op de reden lopen, maar volksdoenzers. En in Gala, want ze hebben een feestje te vieren. Dat zullen we dadelijks. Zullen we eerst even zien wat er nog meer in de kade te zien. Na je weken iepert in Ljouwert weer een Media Art Festival. Verliezen hier wiens uit de loft, maar nu is ze er weer. Op een beskierde locatie, maar de focus op jong talent. De Lord is de nieuwe voorstelling van de Paupers uit Warkum. Het verhaal van Evert Zwolsman had perforce raakvlakken, maar dat van kunstenaar en theatermaker Henk de Boer. En de Ljouwerter Skotsploeg dus. Reden voor het galafeest is de presentatie van een film die de volksdoensters maatje litten ha om het jongspul Frieske trouw uit Njontje in een naaie jas te steken. De taal is het hele volk. Het is de naasje zelfs. Zo begint het jongstuk Frieske trouw. En de Ljouwerter Skotsploeg heeft het al heel lang op het programma staan, maar het is nog altijd een geheide hit bij de Oude-Rijn. En van Joen dus zullen ze het van het eerst opvieren, maar die naaie film op Eftergroen. Waarom doen ze dat? Is het mooi? Is het hip? Is het een poging tot vernijing? Of is het zomaar even wat oors? Nou komen de mieren. Me zocht ze het niet meer. Misschien hebben we het werk oernom. Maar haar geest druwt nog over Frieslands velden. Maar hier, voor het opkomen van de zinnen, winnen je al aan het werk. En jongs let klonk over de stille vieren mieren nog het harjen van de seine. Leven is weer nodig. Leven is weer nodig. Frieske trouw van Ierme Schuitmaker waard voor het eerst opvierd in Njontje bij het Ierpeloftmuseum. Na de Eerste Wereldoorlog kwamen er uit alle provincies mensen naar Arnhem om trouw te bewijzen aan het regeren. En dit is eigenlijk de ploeg die destijds naar Arnhem wedstrijd in Jochentje. Wat een soort mensen? Ja, wie een prot volk weer ermee toen destijds. Hier binnen de mieren ontmeen. En we sluiten toen aan met de Schotse traaien destijds. Denk je nou net dat je door dit project dat ouderwetse imago nog benadrukt je? Je zou niks te kennen als je het modern maakt, dan hier je misschien op de film juist het boerenleven Joet de Daas aan te moeten en dan hier is de combinatie van vroeger en modern bij elkaar hand. Nou, wij zijn er eigenlijk achter gekomen dat wij bij optredens het uitbeelden, maar het zaait net zo vol meer. En deze beelden die versterken nou ons optreden in de uitvoering van de optreden die we doen daarmee. Frieske trouw werd begin vorig uur geregeld op de planken gebracht, liekers hier in Dokkum. Nou, dit zijn de melkers ongeveer. En ja, vroeger hingen ze zo'n oude kiel. Hier hebben ze zo'n befke voor. Dit is een hele oude broek. Oh, we moeten hem heel tijd maar weer herstellen, want het moet zo antiek mogelijk natuurlijk. Het is een schilderij voor jou op je huis, man. Het is een schilderij, inderdaad. Nou ja, en dan hebben we de reetrieders. Thea is maar de reetrieders bezig. De reetrieders zien dan een witte bruidende trui. Je kan wel zien, deze hebben we even naaibreiden. Dat is net van Kasteleenburg. Nee, die is net van Kasteleenburg. Nee, beslist net. Nou, dan komen we bij Thea. Thea die doet meestal het schippersvolk naai. Nou ja, dan hebben ze oude rok en een blouse aan. Een mooie warme stolen en een kaper. Een kaper, wat een kaper nou krijgt? Een kaper, nou, die met op een holle. Die ging de vrouw die altijd op een holle. En dan een stolen. Stolen bij de biom. Nou, dat lijkt het maar creërs. Ja. Bij een filmjet vanzelfs een première, maar alles erop en eraan. Luxe auto's, chique kleden en ja, we kunnen net zonder de rede loper. Maar ja,
Daarna moet je wel vlug verstroepen. De taal is het hele volk. Het is de natie zelfs. Dat is een woord dat het weer iets spreekt. Ik al binnen er onder de jongen die net verder komen als het eigen hiem. Wol gewoon die tussen weer iets net belibje of net belibje wollen. Maar Els die het oude land verliet, die weet wel oors. Altijd maar Nelse sap, pluk maar dat broos in de amer, 4% veld. Altijd maar Nelse sap, pluk maar dat broos in de amer, 4% veld. Daar gaat de telefoon. Moderne mensen zijn er een kastploeg. Ja. Murk Jaap, ik ben even in een interview. Oké, hoi Murk. Dat is weer de filmmaker. Ja, weer de filmmaker. Hoe heet er het niet trouwens? Best. Ja. Hij had een... wij hebben bewust voor een jongen gekozen, omdat hij oren kijken op het filmen hebben en op de manier hoe wij ermee omgaan. Nou, als ik naar mijn eigen motivatie zorg als filmmaker om dit te doen, dan vind ik het vooral wichtig voor mezelf dat ik iets stajekje en ik al is maar een heel iets onderdeel aan ons cultureel erfgoed en behoud daarvan. En de oude boerenambachten en de hele mooie literaire manier waarop dat omschreven is, toch een toneelschrouwer. Dat wil ik graag behouden, wil ik dat in de archieven komt. En dat is op deze manier kunnen we dat doen. Qua toen het jongetje, wil ik eigenlijk dit herbeleven in het Openluchtmuseum nog een keer, maar alle provincies. En het Ierplasmuseum wil ik maar werken? Ja, ik heb al met Pieter Michiel Gijssen, dat is de directeur van het Openluchtmuseum, een gesprek gewoon en die zit er net aanwiend in orde. Verleden hier weer er geen Media Art Festival in Ljouwert. De subsidie die stopzet en de organisatie moest berieden op de toekomst. Het resultaat? Dit hier is er weer een festival met oog op de ontwikkeling van het fenomeen mediakunst en op de jonge generatie. Er zijn op het festival 9 kunstenaars die we hebben uitgenodigd. Het doel van het festival is om mediakunst, media-art bij een breed publiek neer te leggen. Zodat veel bezoekers, van kunstkenners tot complete leken, daar naartoe kunnen komen. Het is niet meer alleen videowerk, maar het is werk dat reflecteert op de media of op technologie. Het is niet altijd even toegankelijk voor de mensen. Wij proberen nu een festival neer te zetten wat voor een breed publiek toegankelijk is. Toch hoor ik wel eens dat mensen zeggen van ik snap er niks van. Dat kan. Ja, kunst is inderdaad is soms moeilijk te begrijpen, zeg maar, met je logische verstand. En dat hoeft ook niet altijd. Marcus Graf, we moeten nog eventjes kijken of Jan dat bord kan regelen. En heb je Mariska gebeld over hoe laat ze aankomt? Ja, dat komt de dag daarvoor al. Oh, oké. De muur van Jackie Heistek moet nog wit geverfd worden. Ja. Moeten we niet vergeten vanmiddag. Ja. En de video van Tom John Alloy, wordt die aangeleverd op DVD? Of? Volgens mij komt die op de iMac Mini. Oké.
En Matthijs Munnik, die muren moeten nog... Ja, dan moet het hele hokje vlak. Ja. Lars Stummers gaat heel veel gaten in de grond boren. Ja, en hij moet nog een tekst, maar dat doet hij morgen. Oké, ja. Waar zijn we hier, Michel? We zijn hier in de designfabriek. Dit is de locatie waar het festival gaat plaatsvinden. Nou, de ruimte is eigenlijk zo goed als klaar, alleen hij wordt een stuk leger. En we gaan nog wat dingen schilderen. We gaan extra wanden erbij plaatsen, zodat elk kunstwerk eigenlijk een eigen ruimte krijgt. En hier op deze hele lange wand komt een hele grote projectie van Louis Soldevilla. Dit is de duistere ruimte, althans die wordt verduisterd. Want hier komen de werken die duisternis nodig hebben. Hier in de hoek komt Mariska de Groot. Dit wordt de ruimte van Chris Ruts. Die heeft een hele grote projectie op een semi-transparant scherm dat hier komt te hangen. Begrip media art. Ik blijf het moeilijk vinden. Het is ook lastig. Het is een beetje een verzamelnaam voor moderne kunst die bezig is met technologie. Maar een heel erg duidelijke definitie is moeilijk te geven. Vervolgens hebben we hier 2 wanden waar Jackie Highstack gaat exposeren. Zij maakt werk van papier en dat wordt in elkaar gevlochten. Daar komen 3 grote werken van haar te hangen. 9 kunstwerken? Ja. Hebben ze ook last van elkaar? Nee, het is niet heel erg als het een kunstwerk iets door het andere lekt. Maar qua beeld en geluid hebben we het zo goed mogelijk uitgezocht dat het elkaar in ieder geval niet in de weg zit. En dan komt hier nog Lars Stummers met een installatie bestaande uit allemaal radars die draaien. Radars van gips, worden constant ververst. Het is volgens mij breder geworden. Het is niet alleen maar kunst met een stekker. Oké. Het is ook kunst zonder stekker, maar dan reflecteert het op media op een of andere manier. Hier in de hoek komt Ton Choi Alanoy. That means that sometimes when we talk to kids and it doesn't work, it's not because we didn't punish them, it's because we didn't listen. En dan komt hier Matthijs Munnik. Matthijs Munnik die gaat hier van deze ruimte een capsule maken. En die capsule, het verhaal gaat over de kleur groen. En hier ga je het echte groen ervaren. De werken die we nu hebben, die zijn volgens mij van hele hoge kwaliteit. Vind ik belangrijker dan heel veel werken. Daar in de buurt komt Jos Volkers met een installatie van 7 meter hoog. We doen het ook daar omdat het daar iets hoger is, dus die komt hier zo in de hoek. Wat ik heb gemaakt is een draaiorgelboek waar perforaties in zitten. Die worden gelezen door een typemachine. Een typemachine heeft vingertjes die bewegen dus over die perforaties heen. Dat wordt door schakelaars vertaald naar digitale informatie in de computer. Vervolgens de computer die zet dat om naar een bepaalde informatie wat de versterker kan lezen. En dat zet de versterker vervolgens weer om in muziek en geluid. Ik wil hun laten zien wat die omgekeerde wereld kan zijn. Ik wil dus eigenlijk nu zelf de computer aandraaien en zelf bepalen wanneer die computer die vertaling gaat maken, zodat ik muziek hoor naar mijn eigen
zwang die ik erin geef om dat orgelboek door de machine te halen. Dat is anders dan het kijken naar een schilderij. Omdat er ook vaak interactiviteit bij komt kijken. Of er zijn zelfs bijna performances, dus die onderga je. Dus je bent niet alleen toeschouwer, maar je bent ook, je beleeft het op een andere manier dan bijvoorbeeld een schilderij. Dus in die zin is het juist, denk ik, voor een groter publiek interessant. Het Media Art Festival opent op vrijdag 9 november. Een goeie week lang is het werk dan te zien in de Designfabriek. En dat is op het bedrijventerrein West in Ljouwert. We gaan naar werken, want skipwerf de Hoop is daar een begrip. Evert Zwolsman wie de man die in het begin vorige eeuw daar het stuur houden moest, maar dat roest speek. Want hij hier meer nog om muziekmaatje dan om skippen of het ondernemerskip. En zie je wat een aparte man. Ze neemden hem in werken wel de Lord of Lord Wanhoop. Henk de Boer van de Paupers maakt een vaststelling over deze man. Want hij herkent er wel wat in. Hij wil piano spelen, orgel spelen, jongen en dat soort dingen. En dat zal in die tijd wel helemaal buitengewoon een raadwest wezen. Dat hij moest zo op die werf aan het werk. Maar wat gebeurde er toen hij het deed? Hij had nooit weer een keer gebouwd. Hij is in zijn eigen muziekraad doekt. En alles voelde om heen en del, werfzakken in. En, hij trok zich steeds verder rond in zijn kamer, met zijn piano en zijn orgel en zijn bandrecorder, werd er hem zelf opnam. Nou, zei er uiteindelijk ik op naar zijn eigen gaan. On het wut is de 58-jarige beeldkunstenaar Henk de Boer uit Warkum. De man die het verhaal van de laatste eigenaar van skipswerf De Hoop in Warkum brengt als theaterstuk. Evert Zwolsman nam die werf in 1934 uur van zijn huid. Hij had het net redden. In die zin dat er net in slagen is om dat ik nog een gevestigd wereldburger van te worden. Maar hij is een zonderling geworden. En bij zijn leven nemen ze hem eigenlijk al de Lord. Omdat het toch een permanent monster was, een man van de wereld, koos in taal, hij studeert, het was net een domme vent. En later toen alles in me donderen en hij staat gewoon meer aan bedelstaf, daar is een beetje, maken ze er Lord Wanhoop van. Omdat de werf De Hoop natuurlijk ook een wanordelijke bende weer. De Lord, de nieuwe voorstelling maakt toch Stichting De Paupers. Een groep kunstenaars en muzikanten uit Warkum die vaak met maatschappijkritische stikken komen. Henk de Boer wie zijn 25 jaar de initiatiefnemer en is eens nog altijd in de speel. Hij schreeuwt de stikken en had een duidelijke visie over de werkwijze van de Paupers. Het is al een low budget en wat we lenen kennen, lenen we. En zo wordt iedereen, dat is de cultuur van de Paupers en Marmekoor. En elk zijn mening telt. Er is geen baas. Maar het is eigenlijk altijd een om- en bijwerken. Daar leidt voor mij de geschiedenis in de groen en elk stukje heeft wel wat mooi. En daar zie ik min of meer historische feiten bij. En dat koppel ik dan aan hoe het die en dan wordt het onverwacht maatschappijkritisch meestal. Laatste puntjes op die Henk voor jou nou? Ja, ik moet er toch nog even voor het gevoel en ik moet mijn rest even houden, want het kriebelt nou toch, moet ik zeggen. Er moet al wat gebeuren vanzelf. Hè? Nou, ik zal die verder net storen. Succes. Ja, ik doe mijn best. Maar hoe kwam Henk de Boer nou toch op het idee om het stik te maaien? Usaid, die had Loods oerkocht. Ik denk haast van Evert Zwolsman, omdat hij natuurlijk in die Jeelpine zit. En in ondernemersbedrijf daar. Dus ik ben daar eigenlijk ook opgegroeid. En nou ja, dat inspireerde mij eigenlijk, omdat het van mijn gevoel wel een beetje een link had met mezelf. En met andere mensen die in de muziek of de kunst dwaalden binnen. Wat ik dan wel weer heb, is telefoon.
Nou, dat is mooi kleed, man. Elk moment kan dat ding gaan. En dan kan je maar rekening mee houden. Druk. Dat is geen tijd meer voor jezelf. Het is een poepentoer om dat van elkaar te krijgen, om daar altijd mee bezig te wezen. En nou ja, dat denk ik, ja, dat wie doe ik al zo. Stiekem gaat het steek dus eigenlijk een beetje uit. Ja, dat is precies, ja. Ja, dat vind ik wel, want dat begrip moet er gewoon wezen, vind ik. Een keus naar bloed, zwart-wit zijn het altijd een beetje een flapdral die het maar wat onpielt. En die het op de meest onmogelijke tijden door de stad of door het veld fietst omdat er even nadenken moet. Dat past net in het beeld van de jochend tot 4 mentaliteit die er heerst. Die mensen ben ik gewoon dag en nacht aan de gang. Het levert net altijd wat op. En soms levert het er min op. Nou, en, denk ik dan. Die heeft er een hele hoop plezier van. En bij wat er maakt het, en degene die het shot en waardeert, die maakt het er blij. Nou, dat is toch de bedoeling. Dan hoeft maar een peer te wezen die dit begrijpen. Nou, dan is het de moeite al waard. Nou, Henk, hoe gaat het? Ja, nee, ik ben hartstikke tevreden. Prachtig. Ja, geweldig. Ja, geweldig. Vond het een mooi stuk? Ik ben onder de indruk. Maar als ik je hem nou vertelt dat het eigenlijk een beetje een onklacht is zien het onbegrip, zien kunst en kunstnis. In je hem dat er dan uit heilig kind? Ik net. Ik vond het gewoon een verhaal van een huid die hem ergert als je zongen dat er net meer op werk is, maar dat er de muziek in gaat. Denk je dat de boodschap die stond in stiekem inbouwd hast, ik er een soort mensen begrepen worden, jong? Dat ze het jong direct in de gaten net, maar ik heb al maar een paar praten die dan wel toch wat wie dat van man en waarom doen we dat en hoe kwam dat zo al again. Dus als er een paar binnen die er wat van mij krijgen, dan ben ik dik tevreden. Ja, het is onvoorstelbaar mooi om hierbij te werken. Ik ga hier op die helling werken, ik ga even met mij maken, ik ga hem zoenen, ik ga met hem praten, ik ben in de kamer geweest. En om nou dit samen mij te beleven, dat vind ik fantastisch. Ik ga altijd van wie Evert zien hulp persoon, zien hulp spagaat, dus wat ik net zei. Dat kiezen tussen vakken en muziek. Dat gaat ervoor zorgen dat die helling nog bestaat. Of zie die hellingen hebben best. Als Zwolsman nou nog leeft, zou dit een advies voor die had, denkst? Hij zou me zeker een heel goed musiceren leren kennen. Maar misschien hier ik wel een idee voor een advies voor hem. Want hij heeft hele grote plannen. Dat liet ik altijd merken. Hij verschrikkelijk grote plannen. En die wilde dan uitvoeren. Hij wilde met boten, met koren erop, naar Scheveningen varen en weet ik wat. Maar hij hier geen maten, geen vrienden die dat met hem doen. Dus het was niks. En ik heb ook hele grote plannen. Ik wil overal heen vliegen en dan wil ik dat doen en dit doen. Maar ik heb gelukkig maten en mensen om me heen die me daarmee helpen. En dan lukt het dus wel. Hier hij dat hand, hier hij die fratsen die ik uit Helly ken, die ik uit Helly ken. Toonsje Vreed en Sneun is de vaststelling nog te zien in Warkum. En na je weken weer we bij de repetities van Soldaat van Oranje. Want Janneke Brakels uit Snits zal daar zongen met het Noord-Nederlands Orkest. Dankjewel voor het zien en graag tot na je weken.